VV Hogeveen is na de winterstop goed in vorm. Het won achtereenvolgens van Kampong, HSC 21 en Sparta Nijkerk. Na afgelopen dinsdag ging het met 0-2 onderuit tegen Hercules. Hakkemase Boys begon goed aan de competitie, maar is het de laatste weken een beetje kwijt. Verloor vorige week zaterdag met 0-4 tegen Genemuiden. Eerste kans was voor Hogeveen via Bjorn Klaasens. Maar Hogeveen is in deze avondwedstrijd tegen Hakkemase Boys in de eerste 20 minuten de betere ploeg. Goeie voorzet van Jim Veldmaat en uiteindelijk komt de bal hier terecht bij Emiel Bijlsma. Goeie aanval. Veldmaat die kijkt, die ziet dan Kamphuis, die kopt. Dan lijkt doelman Vijkerspoor bij de bal te kunnen, maar die blijft staan. En dan zegt Bijlsma, dankjewel. 1 tegen 0. Hogeveen dat de wedstrijd begon zonder Tom Heerkens. Hij viel geblesseerd uit bij de warming-up. Zijn vervanger was Justin Benjamins. Niks aan de hand zou je zeggen in de eerste helft, maar dan gaat het mis. Domme overtreding van Alex Blekking. En die krijgt hier ook de rode kaart. Blekking zegt, ja, dit was geen doorgebroken speler. Nu kijken we het opnieuw. Margarita is snel en ja, Blekking trekt aan de noodrem. Dan is dit gewoon rood. En dan moet Hogeveen met 10 man, nog een paar minuten te spelen in die eerste helft, moet Hogeveen de storm overleven. En Hakkemase Boys ruikt dan natuurlijk bloed. Hier via Margarita, Mees Gootjes. Dan lijkt dit goed af te lopen, maar daar is dan ineens Margarita met de omhaal. En daar is, oh wat prachtig. Balu Boon haalt hem van de lijn. Dat is heel belangrijk. Daar ontsnapt Hogeveen. En dan toch nog een corner. Aanvoerder Dijkstra. Die de corner neemt. En dan komt de bal terecht uiteindelijk bij Thomas Prinsen. En die jaagt hem in de kruising. Schitterende treffer. En Hogeveen vlak voor rust toch op 1-1. Dat is wel een mentale tik hoor voor de ploeg van Stef Lamberink. En een heerlijke treffer van Prinsen. En dan weet je, dan gaat Hakkemase Boys stormen in die tweede helft. Voorzet van Posma. Margarita. Geen buitenspel. En dan komt er een bal terecht bij Joris Adams. Grote kans. Maar je voelt dat er een doelpunt in de lucht hangt. En dat is dan aan de kant bij de Harrekieten. Margarita knap gedaan. Passeert daar Noah Schuurman. En daar is dan uiteindelijk Stefan Deuling. Fluitje van een cent voor hem. Margarita kijkt. Dan is het Adams die een teen tekort komt. Maar Deuling jaagt hem wel tegen de touwen. 1 tegen 2. Dan is het eigenlijk wachten totdat Hakkemase Boys de genadeklap geeft. Is het hier Deuling? En daar is bijna het doelpunt voor Hakkemase Boys. Maar wel van de speler van Hogeveen, Louis Vijfhuizen. Tegen de lat. Daar komt Hogeveen heel goed weg. En dan krijgt Hogeveen in die slotfase nog één kans. En je zult al zien, dan gaat hij er ook in. Veldmaat viert feest. Maar het is een doelpunt. Die wordt gemaakt door een speler van Hakkemase Boys. Het is namelijk hier Adams die doelman Vijkerspoor kansloos laat. En zo speelt Hogeveen met 2-2 gelijk. En zo wint het een punt. Ik denk als je over de hele wedstrijd kijkt wel. 11 tegen 11 vond ik ons sterker. Nou, kwam ook op voorsprong. Maar ja, uiteindelijk kom je met 10 man. En dan is het denk ik wel een overwinning dat je nog een punt uit vuur sleept. VV Hogeveen nu 15e met 24 punten. Onderin verloor DVS 33 van Kampong. Volgende week is er een hele belangrijke wedstrijd voor Hogeveen. Want dan speelt het tegen concurrent DVS 33. I'm